welcome. This is the week of Valentine's, de tweede week in de maand of February. Ik zie hier zorgen. Ik zie dat sommige van jullie gaat opnieuw gaan denken. Opnieuw gaan denken. Whatever the issue en de situatie is, ik zie dat whatever gespeeld is, je gaat opnieuw denken. Je gaat echt opnieuw denken over wat speelt en hoe dit gaat spelen voor jullie. Nou, deze week van Valentine's is over de gedachten, oké? En voor sommige van jullie, whatever moeilijkheden dat je had zitten over na te denken, een conflict, een issue, het komt tot een eind, oké? Ik zie nieuws komt in dat een situatie wordt opgelost. Sommige van jullie krijgen een beetje verandering, schommelen, maar dit is goed. 3 van staven is dat sommige van jullie, dat is de energie van de week waar je bent je bent aan het nadenken. Waar je denkt dat, ja, misschien moet ik relocate, misschien moet ik verhuizen, misschien moet ik een onderband gaan zoeken. Maar je kijkt in de toekomst en je wil een nieuwe start. En je kijkt in de toekomst als je gaat verhuizen of wat je gaat doen. Maar deze week voor jullie is all over de gedachten. Gedachten, informatie komt binnen. Gedachten, deceptiveness dat is gespeeld. Gedachten in deze week. Oké, dus niet vergeten. We gaan even verder. We gaan even kijken. Central van de week heeft mee te maken met je praat gewoon dadelijk op over iets van een situatie dat is gespeeld en is gebeurd. Now, as there's a rechtszaak, there it was some deceptiveness that created verdriet. And as there was some rechtszaak, you see that this deceptiveness is gespeeld en is gebeurd. De waarheid komt uit over een maken mensen en een weegschaal mensen. Sommige van jullie gaat even realiseren iets over een maken mensen en een weegschaal mensen over some deceptiveness at speel. There was echt verdriet en verloren verdriet, maar now it wordt gebalanceerd uit en dat komt op in deze week. Nou, sommige van jullie hebben een situatie met deze persoon. Deze persoon is een visgrave of scorpionetje. Leugens en deceptiveness over je financial stability of abundance. Ik zie dat deze persoon, misschien ben je in een relatie met deze persoon, of is je boss, maar die sprak niet de waarheid. Or there was some deceptiveness waar deze persoon wordt gestoken in de rug. En het heeft mee te maken met een karmatic situatie. Dus vanaf daar, oké? Ik zie nieuwe financial stability komt of je krijgt iets onverwacht, een huis, een auto of zo. Onverwacht krijg je dit in je leven. Dus de raad van fortune brengt abundance. Maar whoever this is gespeeld is zo. Het is sommige van jullie was in een relatie met een visgrave of scorpionetje. Maar deze persoon let me op. Omdat er is meer wat deze persoon niet aan jou vertelt. Oké? Nou, sommige van jullie had gedacht over een legal issue. Of iets even. Sommige van jullie, als je partner is een visgrave of scorpionetje. Deze persoon is in de ziekenhuis. Of je zou denken om deze persoon te verlaten. Je gaat veranderen. Oké? Dus als je was in een relatie met een visgrave of scorpionetje. Je dacht, ja, ik weet het niet. Als ik wil in een relatie met deze persoon. Ik denk dat je gaat even nadenken als je wil deze persoon verlaten. Oké? Nou, het is heel veel met, je krijgt issues met je moeder en je vader. Sommige van jullie. Maar ik zie balance komt in. Sommige van jullie hebben issue met een visgrave of scorpionetje vrouw. Ik ken een vriendin. There was some zorgen, maar ik zie help komt binnen en balance komt binnen. Deze vrouw kan je moeder zijn, waar there was some zorgen daarover, maar ik zie dat help komt in en een balance. Nou, ik ken een vriendin of je moeder of je oma of iemand op de werkvloer waar je had some zorgen over, maar ik zie dat je krijgt help om deze issue en situatie op te lossen.
Dan hebben wij een situatie waar sommige van jullie komen achter dat mens in de macht probeert tegen jou en je partner te verwerken. En some deceptive situatie met iemand dat heeft ze macht gebruikt tussen u en je partner. En dit komt even boven water. Sommige van jullie had even gezien dat een vrienden of kennis van jullie heeft ze macht over jullie en je partner gebruikt. En de waarheid gaat even boven water. Ik zie some leugens en deceptiveness, maar in vriendschap. En ik zie jaloezie over u en je partner. Ik zie heel veel jaloezie van vrienden en zo over u en je partner. Dus realiseer wat hier speelt, omdat mensen zijn niet eerlijk en oprecht. Dan zien wij dat sommige van jullie echt zit na te denken om te gaan verhuizen, ergens anders te gaan wonen, een nieuwe stad te krijgen. De moeilijkheid achter jou om te verlaten. Ik zie dus, sommige van jullie denken op een nieuwe locatie of misschien over de pond te gaan wonen. Dat soort van dingen komt op. Maar ik zie dat jullie gaat dat beslissing maken in deze week als je gaat even weg en een nieuwe start gaan creëren voor jezelf. Dan hebben wij jullie dames, 50 jaar en ouder, die hebben zaken of die is een management in een organisatie, institutie. Je wordt verdriet over een ram, Leo en een scorpionnetje van weken doordat je komt achter dat deze twee mensen hebben some deceptive situatie tegen u gedaan of tegen je zaak gedaan of tegen de naam van je bedrijf gedaan, oké? Dus je realiseert dat deze twee mensen hebben some deceptive situatie. Deze zijn jonge mensen. Je kunt de supervisor voor deze jonge mensen in een corporation institutie, maar je begeleidt deze mensen en je realiseert dat deze twee mensen, een Ramlio of een boodschappenpersoon en een Scorpion, hebben some deceptive situatie gedaan in de bedrijven. Dus sommige van jullie kunnen achterkomen dat die hebben de bedrijven deceivingly gebruikt om te deceive you. Now, positive informatie. En als je hebt een issue with a vis met een crave person, ik zie dat je dadelijk communiceert en je brengt een eind hier met een issue of een situatie. Ik zie nieuwe liefde komt binnen. Sommige van jullie komen achter dat je bent zwanger. Nieuwe liefde komt binnen. Dit is best wel positief. Een nieuwe liefde. Ik zie dat sommige van jullie, als je bent in een relatie, de persoon gaat je even vragen om te gaan trouwen. En dit is best wel goed. Dus, positive alignment van energy. Communicatie tussen u en je partner is best wel goed. Ik zie liefde kom terug in je relatie. Communicatie tussen u en je partner in deze week is zeer positief, oké? Dus, maak mensen leuk, geniet daarvan en geniet van Valentine's. Namaste, tot volgende keer.